Sensoffenders is een stik dat speelt op een louter industrieterrein op een afvalbult en gaat over een groep anarchisten die het haar verzet in de oerheid, die het in het belang van de veiligheid hield iets meer van hun vrijheid oppakt. Het verhaal is een beetje aan de hand van een apocalyptische tijd waarin de overheid is uitgegroeid tot iets wat alles wil beheersen. En hier op de vuilnisbelt zijn een aantal mensen die zijn samengekomen omdat ze dat niet willen. En we volgen het verhaal van een infiltrant van de zwart-witte overheid die hier gaat infiltreren om zodoende allemaal informatie los te krijgen. Maar hij raakt daarbij een beetje verstrikt in zijn eigen gevoel. Even een rustmomentje hebben nou. Ja, klopt ja. Want gaat het nog? Sensoffenders is een afstudeerproject van Marijn Korver. Hij zit op de mbo-kunstopleiding D-Drive van het Friesland College. Ik ben eigenlijk begonnen met de locatie. Want ja, ik wou iets bijzonders neerzetten. En dat begint bij mij bij de locatie, in dit geval dan. En daarna ben ik gaan kijken van nou, wat is een beetje, wat stuit me op dit moment tegen het borst. En nou ja, dat is toch wel de hele vorming van de overheid die nou echt aan het evolueren is tot een materialistische, emotieloze machine, weet je wel. En waarin mensen uitgedrukt worden in geld. En wat kost een overheid, wat kost een muzikant, wat kost een allochtoon, wat kost weet ik veel, dat soort dingen. Uiteindelijk komt het gewoon heel mooi bij elkaar dat we dus ons een beetje afzetten tegen dat materialistische systeem, waardoor dus ook op kunst en cultuur heel veel bezuinigd moet worden. En laten wij dus zien dat we dat we gewoon met een hele grote bult afval en een hele grote bult vrijwilligers en een klein beetje budget, dat we gewoon ook een hele grote voorstelling neer kunnen zetten en spectaculair. Ja, we staan nog als voorbeeld neemt terug Halbe Zijlstra van kijk eens even jongens, het kan ook zo. Nou, het zou wel kunnen. Het is wel een, ja, je moet natuurlijk wel als theatergezelschap moet je natuurlijk wel zonder geld ook gewoon heel Dat is toch wel slim van omgaan. Ik al hel ze alle heel bij de cultuur van Het blijft bestaan. En doe je terug. Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Het is wel een beetje Spartaans vergeleken bij die andere. Ja? Ja. Dan zit je mooie kuipstoeltjes en dit is toch even. Ja, dat is de bedoeling, hè? Alles is een beetje tot stand gekomen door middel van afvalmaterialen en allemaal wel rauwe dingen. Ik bedoel, de jongens repeteren hier ook gewoon met regen. Ja? En het is... Jullie spelen ook gewoon door? We spelen gewoon door, ja. Het is een beetje... Gisteren werd het omschreven als een testosteronvoorstelling. Waarin iedereen gewoon rauw doorgaan en zo. Ik vind dat het publiek ook een beetje er zo bij moet zitten. Sensoffenders spelen Aroende Snoin voor het leerst.